Het radioprogramma Wetten nog van Omroep Venray vierde onlangs het eerste lustrum. De programmamakers Geert en Leo kennen elkaar al heel lang. In begin jaren 70, toen Leo en ik zaten allebei in die beruchte barretjes. Tegenwoordig noemen ze dat keten. En Leo had thuis een barretje, een keet, in Horst. En ja, daar kwam ik ook wel eens. En daar trof ik Leo eigenlijk voor het eerst aan. Later zijn wij richting de Vlies gegaan in Horst, jongerencentrum. En daar hebben wij onze eerste sporen gezet in het discjockeyen. Dus wat dat betreft kennen we elkaar al dik 40 jaar. Wat is aan jullie programma zo anders dan andere gebruikelijke programma's? Ja, ik kan je vertellen, wij gaan meestal 45 jaar terug. Dan pakken we de Veronica's Top 40 van toen. En dan gaan we plaatjes zoeken die 45, 40, 30 en 20 jaar terug. En dan brengen we de mensen weer terug naar hun herinneringen. En dat doen we samen met alles wat er gebeurde in ons fanreizen in de regio. Soms landelijk en soms gaan we dus de aandacht besteden aan de artiest. Yellow sun of Ecuador. If you do, then I will never ask for more. Welke gebeurtenis uit jullie programma staat het meest in jullie geheugen gegrift? Nou, ik moet eigenlijk terug naar een van de eerste programma's. Toen hadden wij de Zeskamp in Venray. Toen wij die uitzending gingen maken dus over Zeskamp, want heel Venray liep destijds uit voor de Zeskamp. Toen hadden we al heel veel luisteraars die zeiden, nou dat is leuk, daar was ik toen ook bij. Dat weet ik me nog goed herinneren. En wat ook wel heel mooi was, is die artiesten die wij aan de telefoon gehad hebben. Zoals bijvoorbeeld een George McRae, Oscar Harris, Peter Schaap en ga zo maar door. Talloze artiesten en dat was gewoon een hele mooie herinnering. Ik voeg eraan toe vandaag. Vandaag hebben we zoiets moois mee mogen maken met zoveel spanning, met zoveel voorbereidingen. Dat we dat graag, denk ik, nog wel een keer gaan doen. Wat is er nou allemaal vanmiddag gebeurd tijdens deze speciale uitzending? Nou, het mooie is dat wij in een live-uitzending, je weet nooit hoe lang een gesprek gaat duren, met welke artiest dan ook. En is die artiest op tijd? En gaat die artiest komen? Heeft hij geen problemen? We weten het nooit. En dan natuurlijk de techniek die ons niet in de steek moet laten. Maar alles is op de goede plaats gevallen, of niet Leo? Ja, ik ben er gewoon trots op. Ja, en het mooiste wil ik er even aan toevoegen, is die samenwerking die we ook bij de omroep hebben. Iedereen werkt mee en daardoor kunnen wij ook zo'n programma als dit maken. Super. Hoe lang gaan jullie nog door met Wetten nog? Zeker tot het tweede lustrum, hè. We gaan op zoek naar de volgende 5 jaar. Ja, en dan, wij zitten altijd vol verrassingen, dus wij willen dan het Venrayse publiek heel graag weer betrekken in een verrassing. En die gaan we dan weer organiseren. En waar, hoe of wanneer, dat horen jullie nog. Wetten nog? Wetten nog?